rabarber met vanilleroom. Halveer 1 vanillestokje in de lengte en schraap het merg eruit. Breng het merg en het stokje met 50 ml water in een steelpan aan de kook. Laat 10 minuten op laag vuur trekken. Breng het water opnieuw aan de kook, verwijder het stokje en los er 3 eetlepels suiker in op. Laat afkoelen. Klop in een kom 125 ml slagroom stijf. Spatel het suikerstroopje en 125 ml Griekse yoghurt erdoor. Laat de room in de koelkast koud worden. Snijd 500 gram rabarber in stukken van ongeveer 2 cm. Verhit 25 gram boter in een pan. En roerbak de rabarber 3 minuten. Strooi er 3 eetlepels suiker over. En laat karamelliseren. Schenk er 2 eetlepels aardbeienlikeur bij. En verwarm het geheel nog 2 minuten. Snijd 125 gram aardbeien in stukjes. Schep de rabarber in schaaltjes. En schep de vanilleroom erop. Strooi de aardbeien erover. Zo maak je rabarber met vanilleroom.